This is a manifestation, a get-together, where it says, like, stop the repression policy, let's go back to tolerance and freedom. There are some really nice people that have taken the stage to speak out for tolerance and freedom, and a lot of people came together here today to manifest for this. There was some really kick-ass poetry, and there are some really beautiful acts being played. And the reason why we're here is quite unfortunate. There's a boat, Stupnitz, which is a beautiful cultural initiative. They have a sailing podium, and they sail around the world, like especially around Europe, and they try to find harbors to let people use their stage and perform. And they're more part of a subculture. They don't really program a lot of the mainstream commercial stuff. And they came to Amsterdam and they ran into all these troubles, and this is part of like this whole repression policy on the lie of terrorism, and it's like people being terrorized with the thought of terror. So anyway, a lot of people come here today and say like, fuck that, we're sick and tired of it, we're gonna do stuff pro what we like to show, and this is like, we're for freedom and for tolerance and stop the scary motherfucking vampires. So that's why we're here, and I think it's a great thing. No wait, once upon a time in Amsterdam, we could be free. Oh yeah. Said you didn't have to walk outside without your ID. And you could go out to a party without having to have the undercover cops check your pocket. See, once upon a time in Amsterdam, we were free. But now you can't even go outside without having your ID. Oh, it was a fun time. Oh yeah. But now you can't even go outside without having your ID. And then oh nay, Haney Day, can Haney Day man. Haney Day. En ik denk dat de tijdgeest op onze hand is. En laten we die tijdgeest in godsnaam een beetje helpen. Want wij zijn de stemmen van die tijdgeest. Kom op jongens en meisjes. Amsterdam, Amsterdam. Oproep tot solidariteit en strijdbaarheid. Doe wat en slaap niet. Laat de woorden daden worden. De stad moet leven en niet slapen. Laat de duizenden creatievelingen bloeien en groeien. Soepele regels en geen strenge wetten. De stad is van ons en niet alleen van de bureaucraten. Anders gaat het licht uit in deze stad. De stad is van ons allen. Tegen een spookstad, dat mag het nooit worden. Maar voor een boot vol met leven. De nacht is er niet alleen om te slapen. Jouw stad, onze stad, niet laten kapot maken. Het recht om bezig te zijn, het recht om jezelf te zijn, met ons allen. Met ons allen zijn we sterk, met z'n allen zullen we strijden. Van ons is de stad, wij zijn Amsterdam. Amsterdam zou niet moeten luisteren naar het structureel incidentalisme dat de boventoon voert. Men moet stoppen met het principebeleid. Men moet niet alle risico's, koste wat het kost, tot nul willen reduceren. Men moet de negatieve effecten van controle afwegen tegen de voordelen die het oplevert. Het doel van beleid is een gelukkig burger. Beleid is de weg om dat te bereiken en niet om een burger in een benauwd keurslijf te dwingen. Vrijheid is hierdoor geen vaststaand gegeven meer. Vrijheid is een proces waar we voor moeten blijven vechten.
juist hier in Amsterdam. We moeten onze zeggenschap opeisen en strijden voor een pragmatisch beleid waarin vrijheid, eigen verantwoordelijkheid, pragmatisme en ruimte voor creativiteit weer gelden. We moeten de stem laten horen van degenen die jong van geest zijn, positief in het leven staan en nog vertrouwen hebben in de mens en in zijn kunnen. Weg met de vertrutting, op een reefbaar Amsterdam, lang leven de revolutie!